Goedemiddag en welkom bij Joert. De meeste Friese CDA-leden die vinden dat de Angolese jonge asielzoeker Mauro in Nederland blijven moet. Dat zei het voorzitter Douwe Tamminga van het Friese CDA. Op het jazzcongres van de partij zal morgen hierover een resolutie in stemming gebracht worden. Hierin stiert dat er een generaal pardon komen moet voor Mauro en 300 soort gelijke vallen. De resolutie van Drenthe die pleit voor een humaner beleid voor deze groep asielzoekers. En ik denk dat de meeste CDA's, dat CDA Friesland, daar sympathiek in oorsteert. En dat wij dus, denk ik, in grote mate of volledig hem zullen steunen. De vraag is wel wat de CDA's uit de rest van het land doen. Het eerste wordt er in de Tweede Kamer stemt over de toekomst van Mauro. Sportclub Heerenveen verbiedt directie en bestuurders van de club te wedgen op wedstrijden van de voetbalclub. De maatregel is nadat Omroep Friesland bekendmaken dat directeur Robert Veenstra geld inzetten hier bij de wedstrijd Heerenveen-Harkemassebosch. De gedragscode is opgesteld terug de Rie van Commissarissen. De Rie zei dat ze directeur Veenstra wil joen. Die ontkent dat hij geld woen had terug de juiste uitslag te voorspellen. Die is die na de wedstrijd zei Veenstra zijn journalisten van Omroep Friesland dat er €390 woen hier bij een wetkantoor. Er vaardig hier toch een soort code uit binnen het bureau. Mensen die toch leiding jouwen en ogenschijnlijk invloed herkennen op een sportief resultaat. En die zullen in feite aan die code horen. En dat houdt in nu dan in yield inzetten wordt. Op welke manier dan ik uiteindelijk op het resultaat van Sportclub Heerenveen. Jeder onkundige juridische stappen van SC Heerenveen in de omroep naar aanleiding van het Nijs binnen van de baan. Zijn twee Heerenveeners die belutsenwest hebben bij de deur van de man uit Snits begint dit hier binnen een celstraf van 226 en 24 dagen. En die straffen komen overeen met de periode dat ze al vastzitten. Op 15 februari zwaart het 46-jarige slachtoffer voen in een wenning onder Compagnonstrit in Heerenveen. 3 vertochten waren onhouden. De haatvertochten uit Drachten die de man skopt en slijn hebben zoe, werd eerst psychisch onderzocht en moet letter voorkomen. De oren 2 uit Heerenveen worden vertocht van poging ter afpersing van het slachtoffer. Het zou gaan om €200. Door hem dreigend toe te voegen dat hij moest gaan betalen, dat hij bij hen moest komen om een geldbedrag te betalen. Een van de vertochten waard verder nog 3 mannen celstraf eerste, omdat hij 3 keer pakt is met drank op achter het stuur. De provinciale dik bij Rieptjerk had van de morgen skoft Aarsletten West vanwege een ongeluk. Op de dik botsen 2 auto's toch nog onbekende oorzaak in elkaar. 2 inzittenden binnen naar het ziekenhuis bracht. Het gaat om een man die het zelfs de auto uitkomen koer. Een vrouwelijke inzittende is met hulp van de brandwacht uit de auto hellen. De N361 had een skoft Aarsletten West vanwege opruimwerkzaamheden. Zieler Pieter-Jan Posma van der Kappelen keert definitief waarom in de Nederlandse kernploeg. Posma stapte 2 verlien uit de ploeg vanwege oneenigheid. De zieler docht in december-mei om het wereldkampioenschap in de Fin-klasse. En dat hij bij de eerste 8 eindigt is hij wist van deelname aan de Olympische Spelen van 2012. De speciale Medicine-app voor mobiele telefoontjes van de GGZ Friesland had van de middag de Zorgbelang Friesland Duim woen. De Tomme is een initiatief van Zorgbelang Friesland. Deputaire Poepjes richtte de publieksprijs uit in ziekenhuis MCL. De Zorgprijs is bedoeld voor vernijende ideeën in de zorg. GGZ Friesland ontwikkelde een programmaatje voor mobiele telefoons. Daarmee willen patiënten waskogen wanneer ze haar medicijn innemen matten. Het wetter van het zwembad van Stiens zal van Takomiro verwarmen worden door koude stront. Daarvoor wordt er een gasleiding online van een boerenpleats naar het sportcomplex staan. De vergisters van boer Luc de Boer zetten dong om in biogas. En met dat gas wordt van maart aan het zwemwetter van het Grien verwarmen. Dat betekent voor het sportcomplex, dat jaarlijks 2 ton betelt om gas, wetter en lucht, een flinke besparing. Nou, de besparing op energie laat zelfs zeker tussen de 30 en de 50% wijzen. En dan praten we toch over menige tientallen duizenden euro's. Maar eerst moet er dan nog wel een 2 kilometer lange gasleiding online worden tussen de pleats van de boer en het zwembad. En ook de vergister wordt uitbreiden. Al met al een investering van zo'n 8,1 ton. Het waren nog. Jullie vannacht er kans op dichte mist, dus het zit net volle wien en het wordt een gratis nu gaan zien. Morgen is er nog kans op een buiken, maar letten we het droeg en rint de temperatuur op naar zo'n 15 graden. En ontzag je dit Frieske Nijs in kwad. Meer op omroepfriesland.nl en op 6 uur in een Nijjoerd.